Het ontslag van de hoofdinspecteurs Sergio Gentel en Raoul Hellings is geen vakbondaangelegenheid. Dit zegt minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie. Hij meent dat in de ontslagresolutie is opgenomen welke opties mogelijk zijn voor deze twee functionarissen. Hij geeft aan dat acties die gevoerd worden op basis van het ontslag van de twee politieambtenaren onrechtmatig zijn. Ook is de bewindsman de mening toegedaan dat er hier geen sprake is van rancune. Er is een tuchtmaatregel, er is een tuchtstraf opgelegd en dat van ontslag. Die mogelijkheid biedt het dienstaanvest en andere regelingen. Er is gemotiveerd een besluit genomen ten aanzien van ontslag. In het geval van meneer Hellings is er ook nog een andere zaak erbij opgebracht. En dat betreft een case waarbij een verdachte, een arrestant, was meegenomen door meneer Hellings. En dat is naast die case van onrechtmatig protesteren, tegen het bevoegd gezag ageren, leiden van acties, is er ook daarnaast deze zaak ten laste gelegd. U zegt leiden van acties, zoals ze dat. Als u als politieman, u hebt een bepaalde verantwoordelijkheid, toch? Grondwettelijke verantwoordelijkheid. Daarnaast zijn er ook internationale regelingen die aangeven dat gewapende machten onder bepaalde omstandigheden niet mogen deelnemen, actief deelnemen aan acties, dan wel zelf deze acties oproepen en organiseren en uitvoeren. De veiligheid van het land blijkt volgens Amoksi nog geen uitdaging te zijn, omdat er tot gisteravond een opkomst van 90% was bij de verschillende politiediensten. Daarnaast is er ook een beroep gedaan op het Nationaal Leger. Minister Krishna Kumari Mathura van Defensie zegt dat het leger ook in deze periode dienstbaar zal zijn aan de samenleving. Er is een arbeidsconflict tussen werknemer en werkgever. En dat is het ministerie van Justitie en Politie moet daarmee omgaan. Mijn collega heeft mij gevraagd om ondersteuning voor veiligheid te garanderen. En aan die ondersteuning gaan we voldoen. Dat betekent dat we surveilleren en extra zichtbaar zullen zijn op het veld. Mathura en Amoksi spraken journalisten vanmorgen voor de aanvang van de